Het is voor mij een groot genoegen om u weer toe te kunnen spreken, ditmaal hier in Nederland. Ik kijk er naar uit om gedurende deze dagen goede en constructieve gesprekken met u allen te kunnen voeren om ons duurzaam contact kracht bij te zetten en onze koningsrijk aangelegenheden binnen het Forum van het Interparlementaire Koningsrijksoverleg aan te sterken. Dit keer biedt het programma ons de gelegenheid niet om te kunnen debatteren of in gespreksgroepen verder in te gaan op andere onderwerpen. Persoonlijk vind ik dat een gemiste kans. In 2020 was Aruba genoodzaakt door een wereldpandemie hulp te vragen conform artikel 36 van het statuut. Aruba kreeg deze hulp in de vorm van lening. Naar mijn mening, redelijk en onredelijke voorwaarden, onder andere de KOHO en de RAF. De KOHO werd later omgezet in een onderlinge regeling, maar nu heeft Aruba nog te maken met de RAF. Een consensusrijkswet die Nederland als voorwaarde stelt, zodat Aruba het geleende geld in de pandemie terugbetaalt met rente. Het moet duidelijk zijn dat Aruba de 916 miljoen niet als gift kreeg, maar als een pandemielening waar Nederland bij de terugbetaling winst zal boeken. Als ik terugga naar artikel 36 van het statuut, vraag ik me af of we naar de geest van de wet of de regel handelen. Een consensusrijkswet als voorwaarde stellen om een lage rente te krijgen voor de pandemielening, terwijl we meer dan 5 jaar via een landverorder werken op basis van een protocol, vind ik benadelend. Ik wou even staan bij 2 aspecten. De juridische grondslag voor de RAF en een vrij passage van de toespraak van premier Mark Rutte over het slavernijverleden. Het statuut voorziet in 2 soorten rijkswetten, de obligatorie rijkswetten en de consensusrijkswetten. De obligatorie rijkswet regelt 1 of meer aangelegenheden van het koninkrijk. Een consensusrijkswet regelt een materie die niet tot de aangelegenheid van het koninkrijk behoren, maar tot de eigen autonome aangelegenheden van ieder land. Uitgangspunt hier is dat het moet gaan om een algemeen verbindend voorschrift dat in meer dan 1 land gelding zal hebben. Omdat een regeling die slechts in 1 land gelding heeft, zal op grond van die eigen constitutionele regelen vastgesteld moeten worden. Aldus in Nederland bij wet en in Aruba, Sint Maarten en Curaçao bij landsverordening. De RAF betreft een wettelijke regeling die alleen op Aruba zal gelden en die geen gelding heeft in Nederland. Het inpassen over het instellen van bepaalde bevoegdheden ter waarborging van de Nederlandse belangen kan via artikel 52 van het statuut geschieden binnen een landsverordening waar hetzelfde doel bereikt wordt, met name financieel toezicht. Er bestaat geen enkele legitieme reden voor het inpassen terwijl het statuut de juiste oplossing aanbiedt. Het tweede aspect. Op 19 december 2022 hield premier Rutte zijn toespraak over het handelen van de Nederlandse staat in het verleden en bood excuses voor het slavernijverleden. Met zijn toespraak kwam er hoop dat er positieve veranderingen zullen komen, niet alleen in de manier van denken over de landen, maar voornamelijk in de machtsverhouding binnen het koninkrijk. Men dacht aan het verminderen van het democratisch deficit, respect, hoor en wederhoor, meer samenwerking op basis van gelijkwaardigheid en meer respect voor de keuze om de eigen belangen zelfstandig te behartigen. Ik zal een passage uit de toespraak citeren van premier Rutte en hoop dat dit ons laat reflecteren op de impasse waar we nu in zitten, namelijk de keuze tussen een Rijkswet financieel toezicht of een eigen landsverordening financieel toezicht. Ik citeer. Ik heb die verandering in denken ook persoonlijk doorgemaakt. Daar wil ik open over zijn. Lange tijd dacht ik dat het niet goed mogelijk is om een betekenisvolle manier verantwoordelijkheid te nemen voor iets dat zo lang is gebeurd en waar niemand van ons zelf bij is geweest. Lange tijd dacht ik dus eigenlijk, het slavernijverleden is geschiedenis die achter ons ligt. Maar ik had het mis. Want eeuwen van onderdrukking en uitbuiting werken door in het hier en nu. In racistische stereotypen, in discriminerende patronen van uitsluiting, in sociale ongelijkheid. Ongeacht een lening middels een rijkswet of een landsverordening geschiedt, zal dezelfde rente aangeboden moeten worden, indien we daadwerkelijk elkaar willen bijstaan, hulp bieden en elkaar gelijk willen behandelen conform de geest van het statuut
En dit geschieden zonder enige onderdrukking of uitbuiting, zoals premier Rutte in zijn toespraak zelf aangaf. Als laatste wil ik wel een opmerking geven naar aanleiding van het commissiedebat onderlinge regeling en wederopbouw Sint Maarten in de Tweede Kamer, waar ik sommige collega's heb kunnen horen over hun keuze over de RAF en hun twijfels over de geboekte vooruitgang voor wat betreft de landspakketten. Het proces van de RAF is al sinds november 2021 gestart, waar wij sinds 20 mei 2022 in afwachting zijn van de nota naar aanleiding van het verslag met de antwoorden van de Nederlandse regering, die tegelijkertijd de Rijksministerraad van het Koninkrijk vormen. Ondanks het feit dat een overgrote meerderheid van de staten van Aruba zich hebben gesteld tegen een Rijkswet te zijn, moet het proces van de Rijkswet doorlopen worden. De Nederlandse regering, die ook de Koninkrijksregering vormt, zal de nota naar aanleiding van het verslag moeten indienen bij de Staten van Aruba en vervolgens kan de Tweede Kamer deze agenderen en eenzijdig de beslissing voor Aruba nemen door hiervoor te stemmen. Voor wat betreft de landspakketten verwijs ik hen naar de uitvoeringsrapportage die openbaar en beschikbaar zijn.